Hartstikke leuk dat je hem naar deze nieuwe video van de Frieske Vlogger. Bist nou nog net abonneerd? Abonneer je dan even. Op de knop hier rond te drukken. Abonneren. Ja, bist je wel abonneerd? Tweetand. Misschien show je hem al wel wat ik ben. Dit is namelijk het prachtige haas. Ik kreeg namelijk een reactie binnen. Oh, zie je? Zo. Ik kreeg namelijk een reactie binnen van iemand. Die zei: geen haas daar. Op tongensje. Nou, het is nou het tongensje te mooi. Dus we zullen even zien dat dit nou een ideaal moment is om in haas even te zien hoe het erom gaat jaren. Zo, en nu zijn we echt in het centrum van Haas. Bij de Anton Wachter. Zit er, Anton Wachter. Goeiedag. Mag ik iemand vragen? Mag ik iemand vragen? Vragen, oh ja? Ja, vragen. Ja, ik maak nog een video hier in Harlingen. Komt u hier uit Harlingen? Nee. Nee? Waar komt u vandaan? Uit Os. Os. Oh, dat is inderdaad... Dat is een stukje rijden. Ja, en hoe bent u hier zo gekomen? Met de boot? Nee, met de auto. Oh. En wat deed u beslissen om naar Harlingen toe te gaan? We zitten in Leeuwarden, zijn we overnachten we. En nou gaan we een paar uurtjes naar Harlingen. Ja, nou, hoe bevalt het er naartoe? Ja, mooi. Winderig. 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 Ja, winderig, hè? Ja, het is vandaag winderig. Ja. Ja, is dat een probleem? Nee, dat is leuk. Oké, maar wat vindt u van de Friese? Want u komt natuurlijk uit Noord-Brabant, denk ik, toch? Os? Ik heb nog niet veel Fries gesproken. Nee? Bent u een Fries? Ja, ik ben een Fries. Oh, Ik ben er fijn. een. Echt. Dus ik weet het nog niet. Maar wat denkt u van de Friese? Gewoon. Gewoon ook mensen, hè? Dat is wij. Ja, en wat gaat u nog bekijken in Harlingen? Wat is het plan? Nou, een beetje rondlopen. Niet echt een plan. Ja, oké. Ja. En dan weer terug naar... Naar Leeuwarden, stadswandeling maken. Oh, dat is wel leuk. Ja. Nou, hartstikke mooi. Nou, we bedankt. hadden een Fries ontmoet bij het VVV, die was wel heel aardig. Je bent VVV maar zo aardig? Ja. Nou, dat is mooi. Dat moet ook. Nou, ik zeg net, we zijn er net. Oh, u bent niet bij... Oh, Ja, we zijn er net nog maar binnen? net. We hebben de auto neergezet en toen begon het te regenen. Ja. En toen dachten we, dan gaan we hier maar even koffie drinken. En we zijn van plan om naar het museum te gaan. Hebben van tevoren al een afspraak gemaakt. Dus we gaan ons tot 1 uur gaan we ons nog even vermaken. Ja. En we waren net aan het kijken, is een rondvaart niet wat. Dus we zijn nog helemaal aan het... Dus eind van de dag dan Dan- ontmoeten we dan, elkaar weer en dan vertellen we wat we er echt van En dan kunnen we meer Ja, maar vertellen. We kunnen al wel de eerste indruk, hè? Ja, de eerste nee, indruk kun je perfect. ook weer opnieuw doen, dus wat is de Gezellig. eerste indruk? Oh, het de is gewoon eerste gezellig. indruk. Ja, het is echt een mooi dorp, een leuk stadje zo te zien. Een hoop Ook wel, je restaurantjes. wil wel het dorp zeggen, hè? Dat is wel een beetje klein misschien. ik herken je. Ja, wij wonen zelf ook in een dorpje van 15.000 en ik meen dat Halling ook zo'n 15.000 man Ja, heeft. zoiets, ja. Dus daarom Oh, zeg ik, oké. dus dat is hetzelfde een beetje. En we gaan straks even naar de zeilbootjes kijken. Ik ben ook zelf een zeiler, dus dat is Ja. ook hartstikke leuk. U bent hier niet per boot. Nee, ik ben niet met mijn boot. Ik kom Nee, misschien nog een met de keertje. auto. Nou, we zijn met de auto. En dan kriebelt het wel een beetje, denk ik, toch? Of Ja, niet? Ja. dat kriebelt heel veel. Ik heb heel mooie bootjes al gezien. Even sparen nog. Ja. En Dus, waar komt u zelf vandaan? uit Geest, Noord-Holland. Dus Alkmaar naar Halen. Dat is eigenlijk hier vlakbij. Een uurtje rijden, denk ik. 1,5 uur Ja, rijden. ja, Dus, is wel. dus daarom zeg ik, we gaan gewoon even lekker kijken. Het is Gewoon gewoon een dagje uit. een vakantiedagje uit. Ja. Ja, we Dus, hebben vakantie. En wat deed u dan beslist om naar Harlingen toe te gaan? Nou ja, naar het museum. we hebben het begon, even kijken, op televisie was er een reclame over de tijdelijke voorstelling Hoge Luchten. Oké. En nou ja, dan is zo'n museum ook in een mooi plaatsje en dan kan je daar een hele dag van maken. Dus vandaar, Ja. daar werd ik door aangelokt in ieder geval. Ja. Heel goed behoren. Reclame werkt. Ja, dat werkt zeker. U bent een echte hazen? Ik ben een echte. Ja, een oude zeun zei ze dan, Ja. toch? Ja. Ja. Van wie ben je ook? Sorry? Van wie ben je ook? Ik ben een Frieske vlogger. Ik ga een YouTube-kanaal. Oh. En ik film je de meeste wat op straat. En dan vreeg ik wat zo uit rond Dwam binnen. Of nou ja, in dit geval in Haas. Vreeg ik even om jou wat op Haas. Want ben je hier leven in Haas? Ja. Zonder Nou, geen poos, geen makken woont, maar dat... Oh. Hoe je dat? nou, op een camping. Op een camping? Dit is wel even leuk. Oké. Maar op de camping, hè? De camping is te vaak voor vakantie, ja net. Nee, dat mocht toen. Oh. Ja, Ik dacht niet over, maar wie het leuker dan Haas? dat was wel even leuker, ja. Oh. Maar nu ben we weer terug. Oké. En wat is nou het Haasgevoel?
Nou ja, je ziet het. Hè? Wat is er nou mooi? Ik weet nog, kijk, een mooie terrasjes. Ben je alles bij zee geweest? Bij zee? Bij zee. Ja, zee. Ja, zee. Ja, ja, ik ben wel eens bij zee geweest. Oké. Ja, dat mag je ook aan zien. Ja, natuurlijk. Ja. Ja. En hoe ben je de meeste keer in Haas? Nou, gezellig. Oors dan in de oren plakken in Friesland of net? Ja, ze weer meer open. Oh. En meer humor. Humor eigenlijk. Ja, zeker. Wat is nou typische Haas aan humor? Nou, een beetje grof. Oh, Ja. graf in de zin van... Nou ja, in de zin van wat meer stout dan je en zo, weet je wel. Nou, graf Ja, in de mond. en wel een beetje grof in de mond. Ja. Dat vind je wel mooi. Ik wel. Ja. Zullen hier ook nog wij wel uit Haas? Nee, doen we niet meer. Nee? Nee. Nee, we blijven hier. En wat hebben we hier in Haas werken? Of, Ja. Ja, wat hebben we hier in Haas dan? Nou, ik heb een beetje op een visserij zitten. En toen ben ik 24 jaar bij een scheepvaartmaatschappij gewerkt op kantoor. Oké, hoor. Ja, en toen nog een aantal jaren in de offshore gewerkt. En dat was het. Ja, offshore, dat is dan zit je op een boorplatform of zo? Of Nou, in de bevoorrading van een boorplatform. Oké. Je hebt hier een boorplatform op het, nou geen platform, maar een booreiland op het Wadstaan. Platform dat is om het gas eruit te halen en om te boren, hij een booreiland. Ja, zo'n platform is ook dan een booreiland. Ja. Ja, dat ik wel leerd. Ja, nou. Maar bevoorraad, hoe doe je dat dan? Met een boord? Of, Ja, met boten. Ja. Suppliers. Mooi eten. Alles. Boordpiepen, machines, ditjes, datjes, alles. Ja, belangrijk werk. Ja, dat is leuk werk ook. Ja? Ja. Jawel, kijk, hij weer toeristen. Ja? Veel van, want zo zei ze in de vakantie, ben je een toeristen zelfs, hè? Ja. Wat viel je daarvan? Dat vind ik wel gezellig. Ja, hè? Jawel. Mis je ook mooi als ik in toeristen ben? Ja, het is allemaal wat mooier. Goeiedag meneer. Mag ik u wat vragen meneer? Zeker. Mag ik u wat vragen? Ja hoor. Komt u hier uit Harlingen? Ja, sinds 5 maanden. Sinds 5 maanden. Ik maak nog een video hier over Harlingen, maar u bent een nieuwe Harlinger? Ja, klopt. Een NH? Oh, zo bedoel je. Ja. Nee, ik kom ook uit de provincie Utrecht in Amsterdam, dus ook NH. Oh, ja, natuurlijk in Noord-Holland. Amsterdam, hè, Noord-Holland. Ja, Noord-Holland, ja. Ingeruild voor Nieuw-Harlingen. Ja, wat brengt u hier in Harlingen? Nieuwe avonturen. Ja. En met mijn vrouw kwam ik altijd op de Schelling. Ja. En die is 4 jaar geleden overleden. En was het plan om het samen te doen. Ja. Maar is weggehept in het verleden jaar. Dacht ik van nou, ik ben nu nog gezond. Leuk stadje, heerlijk. En de prijzen zijn goed. Dus ik denk, mooi corona-project. De prijzen zijn goed. Ik zou zeggen dat de prijzen zijn nogal hoog. Maar, Nou, voor onze Randstad-vluchtelingen is het prima. ja, ik zou net zeggen, ja, dan is het, heb je iets meer om handen, denk ik. Hè? Ja, daar hou je nog wat over om Ja. leuke dingen te doen. Dus nee hoor, elke dag ben ik hier op vakantie, heb ik nog het gevoel. Ja, hè? Nu even weer een rondje gemaakt. En straks komen vrienden weer eventjes. Dus Is er ook een verschil tussen Noord-Holland, waar u vandaan komt, en Harlingen? Of, overal. Maar de mensen zijn hier relaxed en open, weet je wel. En in voor een praatje. En ik vind het heerlijk. Ja, want als je inderdaad natuurlijk, nou ja, wat ik zeg, u komt hier zo wonen natuurlijk, dan moet je Ja. een beetje, misschien een beetje Ik moet mijn vrienden, ik weet netwerk niet of- opbouwen. Ja. Maar ja, ik had in april een stukje in de krant hier. Oh. In de Harlingen Courant. Wat had u erin gezet dan? Nou, een welkomstukje. En Ah, zo. ik had ook een afscheidsstukje in Maarsen waar ik vandaan kwam. Ja. Ik denk, nou, is wel leuk hier. Dus Jeroen van de Harlingen Courant gemaild en die zei, nou, dat doen we. Dus de week erop kwam die en een foto erbij van Jochem, de fotograaf van de Ja. Harlingen. En daar kreeg ik al leuke reacties op. Dus Ja, oké, dat heeft wel wat opgeleverd. wat contacten en ik tennis al hier bij Reddy. Ah, Dus, sport is vaak wel een goede manier hè, om in contact ook te komen dat. met de lokale mensen. en vrijwilliger voor de voedselbank ben ik nu ook hier. Oké. Het is nog een beetje rustig. En nou ja, voor de rest kan er nog niet veel. Hè. Nee, nou, is u bent jammer. dus wel echt actief bezig. Ja, zoveel mogelijk. Ja, je moet wel bezig zijn. Kom op. Ja. Nee hoor, niet achter de geraniums, die heb ik ook niet. Dus. En waar ga je dit voor gebruiken? Ik heb een YouTube-kanaal, dat heet de Frieske Vlogger. En ik mooi. loop eigenlijk door Friesland heen en Oké. vraag de mensen wat ze een beetje aan het doen zijn. Of Ja. waar het gesprek eigenlijk maar naartoe gaat. Dat, Ja. dat staat van tevoren niet vast. Ja, en ik liep ook even langs de haven, want er ligt statenjacht. Oh. Dit is ook een replica. Ja, Die moet je ook even zien. Die heeft een nieuwe mast gekregen. ja, Maar die heeft heeft zijn vaste standplaats in Utrecht gehad in de winter. ja. Vlakbij waar mijn zoon woonde. En daar heb ik ook een keer op gevaren. En het was in de winter een stampottenboot. Oh, zo, zo. Maar die is nu hier voor de nieuwe mast en die gaat vandaag en morgen weer weg.
Dus net zoiets als de Willem Barends, weet je wel, die replica. En wat zijn nou de plannen voor vandaag? Vrienden komen straks en weer even Harlingen laten zien. Een soort stadsgids word ik al. Onderhand. Ja? Ja. En weet u al veel van de stad dan? Of, Ja, dat gaat wel aardig goed. Ik kijk overal om me heen, weet je wel. Mooie gevelstenen en van alles en nog wat. Dus ik zit op een mooi plekje ook, een rijksmonumentje. daar woont u in. Daar woon ik in, Ja, dus heerlijk op een hoek. En er komt van alles langs, mooi en lelijk, oud en jong. En, Maar denkt u nu dat u bijvoorbeeld het midden van het land of de Randstad gaat missen? nee, ik heb 44 jaar in Amsterdam gewoond, heerlijk. En daarna 27 jaar in Maarsen, bij Utrecht. Ja. Voor mijn werk was het prima, want ik reed door het hele land voor beurs en tentoonstellingen. Ik ben nu nog 71 en volgende week 72. En nou ja, ik had nog 10, 20 jaar te hebben, dus nieuwe avonturen. Ja, Ja. bijzonder om dan nog zo'n... Ja. Ik vind dat een beetje, als iemand oud is, dat om dan nog zo'n stap te zetten. Ik bedoel, dat is Nou ja, niet op zich zoiets, maar- pittig, want je verbrandt al je schepen eigenlijk een beetje achter je. Ja. Ik heb best een groot netwerk van vrienden en kennissen. En die hou ik zijn wel we een beetje. Maar... Die zijn natuurlijk wel bereid om hier naar toe te komen. Ja hoor, de bezoekersaantal staat op 61 sinds maart. Dus dat hou ik een beetje bij. Een beetje bij. En spreekt u al een beetje Hazes? Nee, dat niet. Dat hoeft ook gelukkig niet. En Friesland, want ze noemen het ook geen Friesland hier, hè? Die Harlingers. Nee? Nee. Oh, dat weet ik niet. Maar, Ja, je hebt Harlingen en Friesland. want ze spreken natuurlijk een beetje Hazes. Hè? Haans. Hè? De Harns. Harns lees je, maar de R Ja. zeggen ze er niet. Haans. En ze slikken woorden in. Niet gekomen, maar komen. Het lijkt een beetje op Volendams ook, wat dat betreft. Dus het heeft iets met de Zuiderzee te maken, denk ik. Ja, ik denk, ja, misschien. Ja, ja. ja dus nee hoor, volop genieten. Nou, ik kreeg niet straks even een dikke bui over de beul in de haven. Dus ik kon eigenlijk in de haven doen. Ik denk maar gauw even bij de stad hierin. Ik denk dat ik wat meer kansen op... Kijk, mooi zijn, hè? Wat zei je? Kijk, mooi zijn zo. Ja toch? Toch nog even, ja. Nou, we zien je in. Kan nog wetten. Wat net wetter dan? Ben jij vloggen? Ja, ik ben een vlogger inderdaad. Goed idee, wat ja. leuk. Hij is een Fries. En wat zijn je van? Wat zegt u? Wat gaat u doen? Wat zijn uw plannen? Wij gaan nu even de fiets ophalen. Fietsen behalen met dit weer? Ja. Ja, gaat wikkels. Dit weer hebben wij niet besteld. U gaat Wat doen ze met jullie dan? Fietsen? Wij gaan wel fietsen. Of zijn het toch door bezoeken? Wij gaan wel Nou, ik weet niet wat we doen, maar gaat u fietsen met dit weer? Ja, wij gaan. We zijn bikkels. Ja, Waar komt u vandaan? Hengelo. Hengelo, ja, daar komen de bikkels vandaan. Ja. Wereldstad. En waar fietsen we dan straks naartoe? Naar Hallingen. Nee. Franeker of zo. Ja, oké, maar Een elektrische rondje fiets? fiets. Ja, elektrische fiets, ja. elektrische fiets, dat denk ik Ja, wel. mijn vrouw elektrische stoelen wil ze niet op, maar ik heb wel een fiets gekocht. Elektrisch. Nog veel plezier. Ja, dankjewel. Dankjewel. Hè? Dat is wel, Fijne dat is wel een Hey, beetje... succes met vloggen, hè? Ja, dankjewel. Ik ga Succes. weer verder, hè? Succes, hè? Ja, succes. Lukt het, hè? Ja, toch? Ja. Ja, is hartstikke De leuk. Friese, als u het opzoekt, de Friese vlogger, Ja, dan vindt echt? u het wel. Ja, Oh, wat leuk. Oh, dat ga ik doen. ja? Ja. Oké, nou veel plezier met fietsen, hè? Met dit weer. Niet eraf vallen. Nee, dat doen we niet. Geen ongelukken. Nee. Dat hebben we liever niet, hè? Ik hoop dat de zon er nog een beetje doorkomt. Nou, die komt misschien af en toe wel, maar dan waait hij ook zo weer weg. Ja, is dat zo? Ja, Nou, goed zo. nou ja, het waait toch flink of niet? Ja, het is pittige wind. Pittige wind, pittige buien. Ja, maar ja, elektrisch. Elektrisch, dan heb je altijd de wind mee, hè? Altijd de wind mee. Fijne dag verder. Ja, hetzelfde, hè? Zeg, hè? Dat zie ik. Friese vlogger, hè? Ja, de Friese vlogger, ja. The one and only. Frisse vlog of de Friese vlog? Friese vlag voor je koffie, maar dit is Friese vlag. Wat de Friese? Het is geen Friese, het is toch een frisse vlogger? Frieske. Je bent een echte hazen? Een Harlinger. Een oh, steeds jouw Harlinger? Ja, Ja? En wat maakt het dat nou zo bijzonder om Harlinger te wezen? nou, dan ben je een hele oude steun, hè? Ja. Steeds Ja. jou dat echt? Oude zoon? Ja. En dat klopt. Sorry? Oh, de hond. De hond. En zo'n je wel ergens oors waar je willen dan in Haas? Hè? Zo'n je wel ergens oors waar je willen dan in Haas? Nee, natuurlijk niet. Nee? Met een water om je heen, hè? Ja, is dat het gevoel? Ja, natuurlijk. Dat nou even met boten. Want wij hier al jouw hele leven, heb je hier werken dan in Harlingen? Ik heb hier ook gewerkt, ja. Wat hij je... Meer 40 jaar op een skateverder. Kijk dat. Ja. Oh, de hond die... Ja, de hond die wil ik wat. ja, zeker. Je gaat schepen maken. Ja, nieuwbouw, reparatie. Ja, Ja. ja, van alles. Maar hij heeft nooit een keer toch van, ik moet ergens oors heen dan Harlingen? Nee? Nee, natuurlijk niet. Dat weet ik niet. Nee, Ik ben geen Harlingen, dus ik weet het niet. jou bent een Fries. Ja, ik ben een Fries, ja. Ja,
Dan praat het om deze prijs, ik niet. Nee? Nee, kan ik niet. Je kent het net? Nee. Maar ik Wat? versta het wel. Maar viel jou zelfs direct Fries? Nee, Harlingen. Ja, hè? Apart. Apart? Ja, dat is een apart volk. Ja, hè? Ja. Maar hoe is dat een oors dan een Fries? In Harlingen is er echt voor Giraar. Ja, dat heb ik Ja. al van horen, meneer. Die zei, en het is, de humor is een beetje graf. Ja, dat is waar. Ja. Maar recht voor zijn radio zei ze gewoon werd op dit. Ja. Hoe maakt het zin dan? Je kom je in het zin en dan zei ze jou, wat zei ze dan bijvoorbeeld? Nou, had ik niet aanspreekt, dan geef ik hem antwoord. Anders niet. Anders loop ik hem red voorbij. Maar je bent ook grutskop zeker om een hazen te werden. Ja. Harlingen, pardon. Anders dan had je niet 81 jaar wonen. 81 hier, of wil je 81? Ja, Oh. Nou, dat is wel een mooi skoft. ja, zeker. Dat is een mooie school. Ja. Meestal heel onder de grond. Ja, dat is heel mooi. Ja. Nou, Niet ook dan? wel net. En wat is nou echt het leuke van Haas? Het leuke van Haas. Nou ja, ik ben hier opgegroeid. Ik heb hier altijd gewoond. En dus dat ben ja, en ik vind het altijd heel gezellig bij de haven en al. Dat Ja. is ja, dat vind ik wel leuk. Ik hou van de zee, dus dat vind ik dan heel mooi. En je had nooit gedacht van, ik mag eens een keer ergens anders wijnen? Nee, helemaal geen behoefte aan had. Nee, hè? Nee. Wat maakt het dan zo bijzonder, denk ik dan? Een Purmermeester had ik het idee. Haas is toch wel een beetje zo'n Ja, bijzondere stadje. Oh, dat zal wel. Ja, weet ik, ja, dat denk ik de maar. hè, taal maar- natuurlijk, al het Harlingen nou, wat je altijd met elkaar spreekt. Ja, vind ik moeilijk om te zeggen, maar ik vind hier altijd wel heel mooi. En de oude huizen en dat spul allemaal. Hè? Of denk je ook dat je ook wel ergens oors misschien aard kent hier? Ja, maar ja, dat kan ik nou wat zeggen, maar dat weet ik natuurlijk niet. Want dat heb ik nooit ondervonden. Dus, ik weet Misschien niet. wil je mijn vakantie of ergens een keer ergens oors ja. westen. Je dacht van, nou, dat vind ik wel mooi. Ja, nee, dat vond de Harlingen altijd toch weer mooi dat ik terugkwam. Ja, hè? Dat is nog een keer zo. Ja. Dus, En wat is het mooiste plakje van Harlingen? het mooiste plakje, oh, dat is zoveel. Als ik de Piru ga en dan ga naar de Noorderhaven, die oude huizen. Dus, ja, dat vind ik echt wel mooi. Ja, het is wel veel meer dan wel leuke plakjes. Ja, echt die historie gehoord misschien. Ja, dat is, dus, nee. Komt u hier uit Harlingen? Nee, ik ben hier wel geboren, maar niet opgegroeid. Nee, wat weet je goed dan? Makkum, vlakbij. Oh, een Makkum. Oh. Ja, Makkum, ja. En hoe is het hier nou in Harlingen? Ik vind het een heel fijn stadje. Ja, ik heb hier 3 kinderen en die groeien hier fijn op. Fijne school ook, ze liggen op school zitten. Nee, het is ik vind het een hele leuke stad. Ja. Wat maakt Harlingen nou anders dan andere steden of andere dorpen? Nou ja, er is natuurlijk veel toerisme hier op de been. Het is altijd, je hebt altijd wat reuring, ook met de boten natuurlijk. Hè. Naar de Schelling en naar Vlieland. Ja, en het is gewoon gezellig. Ik weet niet, als je binnenkomt rijden vanaf bijvoorbeeld Leeuwarden... en dan zie je zo die boten, Rederij Doekse... of wij wonen dan op Zuidraven, als wij de Zuidraven zo opkomen rijden... dan voelt het echt als thuis. Ja, echt super fijn. En merk je het ook in de winkel dan, dat er qua toeristen of zo? Ja hoor, ja, nu vooral in deze periode. Hè. Juni, juli, augustus, september, dan heb je veel meer aanloop. En mensen die willen nu ook graag weer lekker winkelen, omdat het nu weer mag en kan. Ja. Dus, Want je hebt hier nu een winkel. Hoe gaat het ook met de winkels hier? Is het een beetje, want soms heb ik wel leegstand. In Leeuwarden zie ik dan wel veel leegstand. ja. Is het hier in Harlingen ook een beetje het geval? Of, Nou ja, zoals daar bijvoorbeeld zijn toch wel weer pandjes wel weer leeg. Maar ik ben er niet heel erg mee bezig wat andere mensen doen en bedrijven. Nee. de zaak gaat goed. Ja, zeker. Ja, gaat heel goed. En wat is nou wat je het liefste binnenkrijgt eigenlijk? Wat zijn nou de gewilde producten? Toch wel tablets, telefoons, games. Ja, dat zijn eigenlijk de hardlopers. Je zou snel denken, maar dat weet ik niet. Dat je denkt, als ik nou verkoop via Marktplaats, dan kun je er misschien iets meer voor krijgen. Maar dat weet ik niet. Nou, ik zou je vertellen. Eigenlijk alle producten wat wij in de winkel hebben, of tenminste bijna alle, want ja, je redt het niet altijd om alle producten op Marktplaats te krijgen. Nee. Zeg maar 70% van alle artikelen wat wij in de winkel hebben, dat staat Ja. allemaal online. Allemaal via Marktplaats.
Oké. Dus En we verkopen ook veel via Marktplaats. Ja, zo. Soms heb je wel eens een dag ertussen, heb je 70% Marktplaats, 30% winkel. Ja, zo ja. Maar als mensen nou, als stel voor ik wil maar van mijn telefoon af, zou ik maar zeggen, ik kom hier naartoe. Dan zou ik het toch beter via Marktplaats kunnen verkopen, denk ik dan, toch of niet? Ja, dat klopt. Absoluut. Maar mensen willen nu geld hebben vaak. Of mensen hebben geldnood en die denken van ja, ik noem maar wat. Ik kan €70 voor die telefoon krijgen via Marktplaats. En ik geef iets minder. Dan zijn ze daar oké mee. Want op dit moment willen ze geld hebben. En vaak hebben mensen of ze kunnen het niet. Of ze vinden het gedoe om de hele tijd mailtjes te beantwoorden. Je bent daar wel mee bezig. Dat doen wij ook klopt, de hele dag. De hele dag door ben je mailtjes aan het beantwoorden. Vond je het leuk filmpje? Doe dan een duim omheen. Word je abonneren? Abonneer je dan. Dit weer een voor Haas. Ja, Haas nog een hele goede suggestie. Wat ik eventueel hinnen ken. Zet dan onder, let dat dan in de reacties hieronder, achter. En dan ging ik er misschien ook nog in. Hoi.